In iedere kerk leeft er een grote bezorgdheid over de geloofsontwikkeling van jongeren. Er is sprake van veel verwarring en verlegenheid om het geloof dat we samen in de kerk belijden in de praktijk van elke dag handen en voeten te geven. Wat houdt het eigenlijk in om vanuit je geloof te leven en van daaruit keuzes te maken? En de crisis van nu stelt ons nog veel meer op de proef om te weten wat zijn eigenlijk onze geestelijke wortels en wat betekent dat voor ons dagelijks leven. De Evangelische Hogeschool is een missie vanuit de gezamenlijke kerken opgezet om jongeren perspectief te bieden vanuit de betrouwbare basis van het geloof in Jezus Christus. En om met hen een aantal belangrijke vragen te doordenken waar ze tegenop lopen in hun studie en ook in de maatschappij. Jaarlijks zijn er 200 jongeren die zich inschrijven voor een opleiding aan de Evangelische Hogeschool. En daarmee investeren ze in hun eigen leven, maar betalen daar ook heel wat voor. Zij kunnen zelf geen lening aanvragen bij Duo voor hun levensonderhoud. En zij missen daarvoor ook studenten-OV-kaart. Dat betekent dat ze collegegeld en boekengeld uit hun eigen portemonnee betalen. De EH als onderwijsinstelling mist vanwege een vormingsonderwijs 5000 euro per jaar die normaal gesproken de overheid investeert in een beroepsopleiding. En die 5000 euro die kunnen we onderverdelen in participaties van 500 euro om te zorgen dat de jongeren uit de kerken toch de EH kunnen volgen. We zouden het fantastisch vinden als u ook dit jaar samen met de EH zich zou willen inzetten om te investeren in de toekomst van Gods Koninkrijk in Nederland. Bij voorbaat, hartelijk dank.